Ja, bijna. Ik zeg, zijn we er klaar voor? We gaan vliegen! Een hele goede morgen, ik ben Sergio, welkom bij een nieuwe vlog. En we zijn vandaag in de studio in Baarn voor hartstikke leuke opnames van, en wat was het ook alweer? Klinkt smakelijk, ja. En nou, ik ben jurylid en samen met die twee dames aan links zijn we lid van het jurypanel. Het smaakpanel. En dat is onze regisseuse soort van. En die gaat ons sturen. Nou, we hebben de eerste pitches gehoord en verhalen aangeluisterd. En ja, ontzettend leuk. Leuke kandidaten. En we gaan zo meteen proeven. Volgens mij zijn ze nu druk aan het koken. Mag ik binnen ook filmen? Ja, je gaat. Ik krijg groen licht en we gaan zo meteen binnen nog even wat filmen. Dus ik neem jullie gezellig mee vandaag. Een leuk fast forward. Zo, so, that's a wrap. Het zit erop. Het staat erop. Alles is mooi opgenomen. Nou, was hartstikke leuk. Nu, ja, ik wilde binnen nog wat meer filmen, maar het, ja, het liep al een beetje uit. En voor de mensen die niet weten hoe het gaat op zo'n set, altijd gaat er wel iets mis. En ze hadden wat gezeur met de lampen, geloof ik, en zo. Dus nou, ja, dan wil ik ook niet mensen storen. En mag ik nog een beetje voor. Dus nou, ik heb wat opgenomen. En een heel leuke foto gemaakt. Die zie je nu voorbij komen vast. En nu gaan we racen, want ik heb een bruiloft. We hebben een bruiloft. Dus we gaan naar een bruiloft. Zie je me nog? En dat is ook een pleurisijnd rijden. Zo, ja. Hij doet het nog. Dus dat is ook een heel eind rijden. En René die zit te wachten. We moeten de honden nog wegbrengen. Dus het is een beetje een race tegen de klok. Maar... komt goed. Komt altijd alles goed. Ja toch, alles komt goed. Alles komt goed. Inmiddels hondjes gedropt. Jesse Silver is er niet bij. Nee. Miss me nou al? Ja. En we zijn bijna op locatie. Oh ja, geheime locatie. Geheime locatie. Maar ik heb ook nog niet gezegd dat de uitzending, de ja, hoe zeg dat, de opnames worden uitgezonden. Toch? Ja, heel goed. In eind augustus, als het goed is. Oké. Okay. In eind augustus. Ja. Lekker. Ja. Ben benieuwd? Ja. Lekker. Ik ook. Ik vond het echt heel leuk. Nicolette ook heel leuk, heel spontaan. Julius heel leuk, heel spontaan. Ik vond echt, ja. Dit was. Lekker spontaan. Ja, maar jij weet ook met die talentenjachten en zo. Dan ben je echt een nummer, weet je wel. Dat is niet. Ja. Wat geluidsmensen of cameramannen die wat grapjes met je maken, maar de meeste die, ja, je hebt niet echt aanspraak of zo. En hier was het gewoon echt, dat is gewoon een heel leuk sfeertje. Ja. En een heel leuk programma. Dus, ja. Ja, maar ik bedoel, je hebt een andere positie hier. Hè? Ik bedoel, je bent jurylid, je bent niet deelnemer. Dus dat is natuurlijk ook wel weer anders. Hè? Ja, heel chill. Heel leuk. Ja. Ja, mooi. On to the next one. Ja, ja, als het een beetje mee zit, hebben we volgende week opnames van Radio 10. Voor de tv-commercial. Ja. Maar vanavond gaan we eerst nog even feesten. Ja, we gaan eerst even... Come on. Want ja, we hebben gewoon een heel leuk bruiloft. En ze zijn al getrouwd. En ze hebben allebei een witte trouwjurk aan. Dat zag er heel mooi uit. Ja. En begeleid door politie natuurlijk. Want Marleen die werkt bij de politie. Ja, tof. Nou, dat zag er heel cool uit. Maar wij gaan eerst naar de bed and breakfast. Eventjes ja, even de sleutel ophalen. Wellicht eventjes frissen ofzo. En we moeten nog eten natuurlijk. Ja. Maar het is ja, niks bijzonders hoor. Het is gewoon een bed and breakfast. Maar
Oké, dat is dan vrij kort. We zullen zo meteen verder laten zien als we er zijn. De mooie omgeving. Nou zeg. We zijn in het wonderige, schone Nederlands pareltje Aarle-Rikstel. Aarle-Rikstel. Het zijn wel mooie groene paardjes zo. Ik heb hier een bot doen, schat. Dus oh. Wel. Nou. Niet heel groot, hoor. Dat is heel groot. Te klein voor mij. Even kijken. Zo. Het is wel een lekker weggetje, hè? Zo. Gemeente Laarbeek rechtsaf. Oh, kijk, hier kunnen we lekker asperges kopen. Asperges. Oh, heerlijk asperges. Dat kan ze lekker als je dan moet plassen. Oh. Ja, inderdaad. Een aparte geur komt er dan ineens, hè? Maar ze zijn wel lekker asperges. Dan weer wel. Ja. Nog 4 minuten. Ik vind het spannend. Ja, toch? Ja. Ja, Nikki die wilde vandaag ook asperges proeven, maar ik mag Nikki zeggen namelijk. Maar, Nicole? Ja. Nicolette. Ja. Nicolette, Nikki. Dit is Nikki. Het is allemaal cool, weet je. Maar hoe deden ze dat vroeger, hè? Zonder navigatie op je telefoon en zo. Met een postduif. Echt, als ik kaart had moeten lezen, dat hebben we nooit goed gekomen. Deze. Dan was je nooit gekomen. Dan was ik nooit gekomen. Nooit aangekomen, denk ik. Heb je al enige ideeën, vrouw van mij? Ik denk dat ik het stiekem wel weet, denk ik. Maar dat is niet leuk als ik het zeg. Het is wel leuk. Het is wel leuk. Ik denk dat we in een kasteel gaan slapen. Ja, dat heb je al eens een keer gezegd. En dat is niet. Dat is niet helemaal zo. Nog 2 minuten, ik ga even naar voren. Het is wel. Oh, nog niet. Kijk even. Ja. Nou ja, het is een hele bijzondere locatie namelijk. Ik ben heel benieuwd. Want er heeft ooit, was het een huis van, ik ga het zo meteen even nakijken. Maar nu moet je het nog niet zeggen dan, want als het niet helemaal is, dan wil ik het ook nog niet weten. Dan doe ik hem maar. Ja. Doe maar dadelijk. Okay. Ja? Kijk, ga ik even. Meneer, dat is goed. Doe ik zo, dan zie ik zo meteen aan de andere kant. Oké. Prachtige omgeving, zeg. Nou, dan gaan we weer langs de château. Oh nee, de auberge. Kasteel. Ja. Nou, we gaan eens even kijken. Ja. Geen waakhonden. Staan we dan? Ja. In het poorthuis. Ja, je woonde dus de poortwachter. Dat was het verhaal.
Het kasteel komt uit 1472 ongeveer. En wordt nu bewoond door kantoren, vooral, geloof ik. En de laatste bewoner was van 1800. Ja. En toen ze overleed, heeft ze het geschonken via het testament aan een stichting. Want ze had geen kinderen. Nee, nou ja, geschonken als in de opbrengst, de verkoop toch? Hoe ging dan naar de armen? Zo begreep ik het. Of mochten dan de armen hier komen wonen en zo? Ik dacht dat volgens mij dat alles wat hier gedaan werd naar de armen ging. Ja, op die manier. Of zoiets. In ieder geval, het was voor een goed doel. Ja. En het is toch heel bijzonder om hier te slapen. Het is een niet alledaagse bed and breakfast. Dus mocht je interesse hebben, morgen komt er al een bruidspaar. Dus het is echt wel druk bezocht. Aarle Rikstol. De Krooilaan. Leuke mensen ook. Ja. Lieve gezellige oude mensjes. Nou, laat even een rondleiding. Ja. Hier is mijn vrouw. En daarboven heb je ringen hangen. Daar hingen vroeger waarschijnlijk dieren. Te drogen en te roken en dat soort dingen. Gewoon geslachte dieren. Ja, ze moesten toch ook eten. Koelkasten hadden ze nog niet vroeger. Je hebt een mooie decoratie. Een grote open haard. Het bed. Hier hebben we ruimte voor een koelkastje en zo. En een koffertje kwijt. En hier is het douche- en het toilet gebeuren. Hoi. Hé, Bobby? Ja. Nou, dan gaan we maar feesten. Ja. Of gaan we eerst eten? Wat wil je eten? Nee, ik heb honger. Ja, we gaan iets zoeken. Het is exact hetzelfde. Ja, echt exact hetzelfde. Behalve de kussen. We hebben de kussens bij. Mrs. Love.
jij ook kunnen doen straks. Willy, jij meegenomen. Hallo. Bij Willy gaan we het hier lezen. Hallo. Sorry. Ja, ik was even aan het vaststaan. Dames en heren, jongens en meisjes. Ja, we zijn jullie klaar, hoor. Ja, weet ik veel. Ik zeg bedankt voor dat jullie gaan klaar, weet je. Ja. Bedankt voor jullie. Hij vindt me dik. Nee, ik vind jou niet dik. Boom. We gaan wel heel dicht bij de boom nou. Thank you.
Ik zeg, zijn we er klaar voor? Wil gaan vliegen! Naar bedje zijn gegaan. Maar het is wel weer een hele mooie zonnige morgen. Ik was kapot. Dag is zeg Joe en we gaan lekker ontbijten. Als het goed is staat er een ontbijtje klaar. Meidje, heb je zin in ontbijt? Ja. We gaan naar de overkant. Kijk. Wat een omgeving. Lekker, lekker weertje ook. Lekker. Doe jij de deur open, Poppy? Ja. Kijk, daar staat een ontbijtje hoor. Lekker. Lekker, lekker. Terwijl wij hier afscheid nemen van het mooie Kroijs landgoed, stiefelen wij nog eventjes door naar het kerstverse bruidspaar. Ik zit vast aan jou. Letterlijk en figuurlijk. Oh, en die zijn ook een beetje ontscherpt. Krijg de geulen aan. Oké, terwijl wij afscheid nemen van het Kroijs landschap en het kasteel van Kroij en de poortwachtershuis van Kroij. Gaan wij nog eventjes naar Lieke en Marleen voor een bakje koffie. Want zij hebben met z'n allen een heel lekker ontbijtje. Nou ja. Ja, het is prachtig. Ik wou net zeggen. Dus, ik ben er vrolijk van. Een beetje wakker. Ja, dat was hem. Het feest. Het ontbijt. Het bakkie. Het afscheid. En ze gaan nu gewoon 15 dagen naar jou, of 2 dagen. Gaan ze 15 dagen naar Mauritius. Mauritius, kijk. Hey. Oh. Zetten wij ook eventjes op het lijstje nog, hè? Zeker weten. Nou, nu gaan we weer hondjes ophalen en Jessie. En dan. Ik wil eigenlijk wel even naar het strand, schat. Ja, even zo kijken of we dat kunnen regelen. Ja. Nou, in ieder geval, vond je dit een toffe vlog? Dankjewel voor het kijken. Duimpje omhoog. En abonneren als je nog niet geabonneerd bent. Ja. En het belletje aanzetten.
om en dat zien we, alle meldingen mee te krijgen. Bij de volgende vlog weer. En we zien je bij de volgende vlog. Hey, was wel soepel dit, hè? Ja, was lekker. Ciao! Ciao, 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 ciao.